huis om stil te worden. Uit stritten, baltend en bestuurig ha ik een waai, een taflecht zacht. Ik vond het benauwd en roerig, een tempel bouwt uit ademtocht. In dit gedicht van Epidam komt precies de uiting wat het us om draait. Het begint over iemand die uit een wild drak bestaan, naar dit plakta komt, dat hij te rest komt en als een nijmees weer voortgaat. Het kerkje van Jorwert is voor eerst de uitvalbasis van de stichting Nijkleester, ont het kleester er is. De kerk is voor €50.000 verbouwd. Er is een nieuwe keuken inkomen, in de hal is een nieuw toiletblok inkomen en een verleegd plafond. Het doel van deze ruimte is dat we mensen ontvangen kennen, dat je programma's dienen worden, dat je mensen om deze bijzondere tafel heen komen kennen. Waar zit de maasgebed, kleesterkuier en daarna de lunch hier malko broeken. Dus dat is een plak ik van mierskip en de tredde snuur van de mannen, elke tredde snuur een kleerste daai. Morgen wordt de rond officieel jipenen. Er wordt nog hut werken om alles zoekerskind te krijgen. Het is de bedoeling dat er roer zo'n hier een kleester komt dat mensen dan ik sliepen kunnen. Er is €1 miljoen voor nodig. Er is een fondsenwerver ongesteld om de eerste 3 hier actief te zieken naar Jilt. Zit het nog dreger om met Jilt te vinden? Dreig altijd, maar slag je ja wis. Dan ben je van het zoeken? Ja, maar zo gaat het. Jilt is uiteindelijk altijd een bijzaak. Als je je dingen doggen en we hebben zeker de spirit en mensen vielen wat het omgeeft. Zij is dat nooit ingeënt. De oude onder jaren, uiteindelijk blikte dan ik een waai te wezen wat je Jilt vinden. Het kleester moet in de buurt van de kerken komen, bijgelijk een verbouwde pleats of nijbouw. De vraag is of er wel verlet is van een kleester. Er is verlet van bezinning en er is verlet van spiritualiteit. De kerkengong gaat achteruit. Wij zijn op zoek naar nieuwe vormen van leeuwen. En ik denk dat zo'n kleester, tot de wieken ik wezen kenst, of west een wieken terug te kenst, dat mensen in een bepaalde behoefte verschut.